In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En na de reclame hebben we een gesprek met de ondervoorzitter van de Raad van Advies, Lisan Dindial. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. En dat is namelijk de staking bij Celicor. Een groot deel van de werknemers is vanochtend in staking gegaan. Dat betekent dat er geen vuil wordt opgehaald en dat de toegangswegen naar Celicor zijn geblokkeerd. Dat betekent ook dat mensen niet naar het keuringslokaal kunnen gaan. En dat heeft allemaal te maken met 16 werknemers. Volgens Frensel Sillier van vakbond BTG is de directie van Celicor verkeerd bezig. Deze 16 werknemers werken al lang voor Celicor, sommigen al 4 jaar, de meeste minstens 3 jaar. Ze zijn in dienst via een uitzendbureau en zouden nu 2 maanden naar huis moeten gaan om daarna weer opnieuw aangenomen te worden. Terwijl BTG zegt dat die mensen gewoon in dienst moeten worden genomen. Ze hebben ervaring en met minder mensen lukt het werk niet bij Celicor. Dus op die manier willen ze afdwingen dat de directie toch deze 16 mensen aanneemt. Minister moet met beschikkingen komen. Het was de uitspraak van een hoger beroep dat het CMC tegen de overheid had aangespannen. En er is een duidelijk oordeel gekomen. Volgens de Curaçaose rechtbank heeft de Curaçaose regering onterecht geen rekening gehouden met de werkelijke transitie- en opstartkosten in het zorgbudget van het CMC in de afgelopen jaren. De minister van Volksgezondheid, Javier Silvania, heeft nu 3 maanden de tijd om nieuwe zorgbudgetbeschikkingen af te geven. Daarmee moet hij rekening houden met de uitspraak van het Hof. De uitspraak van het Hof is definitief. Dat betekent dat er geen beroep tegen kan worden ingesteld. En dan is natuurlijk van belang, wat zegt het CMC hierover? Nou, het CMC ziet geld in het vooruitzicht. Als gevolg van de uitspraak van het Hof heeft de directie van het CMC, of in ieder geval de advocaten, al laten weten dat er wordt verwacht dat er een bedrag van enkele tientallen miljoenen ter beschikking zal worden gesteld aan het ziekenhuis. Dat heeft te maken met de uitspraak van het Hof. Het gaat om een bedrag waarschijnlijk tussen de 50 en 60 miljoen. Al bijna vanaf de opening van het ziekenhuis in 2019 stelt het CMC dat de zorgbudgetten niet voldoende zijn. Nu heeft ook het Hof dat bepaald en dat is volgens het CMC een goede uitkomst van deze zaak. Volgende punt, aanhouding voor geitendiefstal. Er is een 21-jarige man aangehouden en die wordt verdacht van de diefstal van geiten en ook bedreiging. Dat zou al hebben afgespeeld in de periode tussen januari tot en met juli van dit jaar, een hele lange periode. Geitenhouders op Bandabouw zijn ook blij dat de man is aangehouden. En het is opvallend omdat afgelopen maandag parlementariër Elvin Gerard naar buiten kwam nadat hij een gesprek had gehad met geitenhouders, waarin werd gesteld dat er wekelijks tientallen geiten worden gestolen. Lange tijd gebeurde daar niks mee, tenminste, dat was de klacht van Gerard. Maar deze week is in ieder geval 1 man aangehouden die zich schuldig zou hebben gemaakt aan geitendiefstal. Weer uitstel, uitzetting, Nuno Wawu. Het is een zaak die speelt in de Dominicaanse Republiek. Nuno Wawu is op 19 april opgepakt. Hij wordt verdacht van het plannen van moord, drugssmokkel, wapenhandel en meer van dergelijke zaken. Hij is tegelijkertijd aangehouden met 2 andere criminelen die zouden gelinkt zijn aan de zogenaamde Mokro-maffia. Wawu zou een van de leiders zijn van de No Limit Soldiers. Dennis Goudé en Terrence de Vries en Nuno Wawu hebben zich verzet tegen uitzetting en hebben nu ook de rechter of de officier van justitie gevraagd. Dat betekent dat de uitzetting voorlopig nog even on hold is, om het zo te zeggen. Brandstichting in busjes. Het is een opvallende zaak. Vorige maand was er een grote roof in de zaak Uptown. Daarvoor zijn 2 mensen aangehouden, maar nadat er een nieuwe arrestatie heeft plaatsgevonden, hebben onbekenden een van de auto's van de eerste gearresteerde verdachte in brand gestoken. Die stond op de Brionweg en een dag later was de zaak nog niet helemaal goed verhandeld volgens de onbekenden en hebben ze de bus opnieuw in brand gestoken. Volgens de politie is deze dubbele brandstichting een duidelijk voorbeeld van wraak, van intimidatie door mensen die betrokken zijn bij deze grote roof.
Meer veiligheid op straat. Minister van Justitie, Shalton Hato, heeft aangekondigd dat binnenkort de campagne Mas Blau Ban Protega Curaçao gaat beginnen. Dat betekent meer blauw op straat om op die manier Curaçao veiliger te maken. Veel mensen vinden Curaçao onveilig, aldus de minister. En er wordt aan gewerkt. Volgende maand kunnen meer mensen zich gaan aanmelden. Dan worden meer politieagenten gezocht. Dat moet ervoor zorgen dat er meer mensen kunnen patrouilleren. En daarover zijn deze week in ieder geval gesprekken begonnen met de korpsleiding. De minister vindt het belangrijk dat op die manier er meer veiligheid op straat komt. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar de reclame en dan zijn we zo terug bij u. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota chegar na dona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, com anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas. Of na Subway pa 5 florin of mas e llena bodatos nang pa trás di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway. Itapirama. Een Amerikaans oorlogsschip die is vanochtend de haven van Curaçao binnengevaren. Hij is nu te bezichtigen bij de Megapier. En ik zeg bezichtigen omdat het natuurlijk heel dicht bij het Renaissance Hotel staat, bij Rifford Village. Het is een indrukwekkend Amerikaans oorlogsschip. En er is nog niet zo heel veel informatie over naar buiten gekomen. Het gaat om een US government vessel, een coalition warship, die eerder deze maand in Puerto Rico was. En als hij klaar is op Curaçao ook weer verder gaat in het Caribisch gebied. Indrukwekkend is het oorlogsschip zeker, maar het is niet de bedoeling dat er daadwerkelijk oorlogshandelingen mee worden uitgevoerd hier op Curaçao. Dan gaan we over naar de Raad van Advies. We hadden gisteren een interview met Lisanne Dindial, voormalig gezaghebber. En zij is nu ondervoorzitter, omdat de voorzitter van de Raad van Advies de gouverneur is. De Raad van Advies geeft advies aan de regering van Curaçao over wet en regelgeving en heeft onlangs haar jaarverslag over 2022 gepresenteerd. Daarin kwam naar voren dat er minder adviesverzoeken zijn geweest door de regering. En we vroegen aan Lisanne Dindial wat de gevolgen daarvan zijn of wat dat eigenlijk betekent. Als je het zo kan stellen, ja. We hebben minder adviezen ontvangen en dat betekent dat er ook minder werk is om dit voor te bereiden. We hebben onze termijnen, we hebben gezegd normale adviezen. Daar hebben we altijd een termijn van 3 maanden voor. En voor spoedadviezen hebben we een termijn van 6 weken. En mensen zeggen altijd, hey, spoed 6 weken, dat is een hele lange termijn. Maar je moet altijd denken, het is een stukje wetgeving. En wij willen kwalitatief goed product leveren. En je moet de zaak bestuderen. Je moet er aandacht aan besteden. Je moet onderzoek doen, wat research. Je moet gaan kijken of er al jurisprudentie is. Je moet het vergelijken met wetgeving uit van de andere eilanden, van Nederland. Past het wel in het systeem? Wat was de bedoeling om met dit stukje wetgeving te komen? En dan is 6 weken eigenlijk niet zoveel. Nee. 31 verzoeken gekregen in 2022. 1 verzoek is teruggestuurd omdat wij niet het volledige dossier hadden gekregen. We hadden verschillende stukken waarvan we niet konden zeggen welke het eindproduct was. En wij zijn de laatste in de schakel om te adviseren. Ja. Dus wij verwachten wel dat wij kwalitatief goede producten krijgen om ook een kwalitatief goed advies te kunnen geven. Krijgt u altijd kwalitatief goede producten? Niet altijd. Nee. En dat heeft te maken met een tekort aan krachten, menskracht. Aan tekort aan juristen soms om een stuk te beoordelen. En het heeft ook te maken met hoe het proces in elkaar steekt. Als een advies al gereed was 3 maanden geleden voor een advies en het komt pas nu aan en je vraagt om over 2 weken is er een deadline, dus dan moet het advies er zijn, dan is dat kwalitatief niet goed. Er is een voorbereidingstraject wat gelopen moet worden. Daarnaast vroegen we haar of dit een reden tot zorg is. Is dit een reden tot zorg voor de Raad van Advies? Het is een reden tot zorg. Ja. Want je land, dat draait op wetgeving. Ja. Je hebt goede wetgeving, goede regelgeving nodig voor een goed lopende land. Dus dat is heel belangrijk, ja. En als je dat niet hebt, dan betekent het dat het probleem verplaatst wordt.
Want nu, als het kwalitatief niet goed is, dan komt het bij de raad terecht. De raad die moet eigenlijk adviseren over dat stukje wetgeving. Maar wat gaat het doen? Het gaat een stukje wetgeving schrijven, bij wijze van spreken. Is niet de verantwoordelijkheid. Dus je hebt altijd daar toch even dat wrikken van hoe zit dat in elkaar. En daarmee komen we natuurlijk aan de vraag of er wel voldoende urgentie is bij de overheid om met nieuwe wet en regelgeving te komen. En vooral kwalitatief goede wet en regelgeving. Mevrouw Dindial, is er voldoende urgentie? Ja, dat weet ik niet. Nee, dat is moeilijk. Politiek blijft altijd uiteindelijk de verantwoordelijke. Ja. Maar we weten dat bijvoorbeeld ditmaal ook een reden voor mindere verzoeken is dat er veel via ministeriële beschikkingen werd afgewikkeld. En dat heeft geen advies van de raad nodig, dus dat hoeft dan hier niet te komen. Maar een land heeft wetgeving nodig, alle veranderingen, daar heb je wetgeving voor nodig. Ja. En dat moet allemaal naar de raad van advies. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Voor degenen die ons volgen op Facebook, volg ons door middel van een knopje in te drukken. En voor degenen die ons volgen op YouTube, alsjeblieft abonneer ons op Extra Journaal. Dit was het belangrijkste nieuws. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.